Dames en heren, van harte goeiedag. We zijn weer in de studio met het programma De Fractie. Vandaag hebben we onze gast, voorzitter van de VHP, de heer Chandrika Prasad Santokhi. Vandaag gaan we natuurlijk over praten, over de situatie in het land natuurlijk, maar ook de onafhankelijkheid, 44 jaar onafhankelijkheid. Voorzitter, we zijn 44 jaar onafhankelijk. 22 jaar daarvan is geregeerd door deze leiders die we nu hebben. We zien wat de resultaten zijn natuurlijk en we kijken ook uit naar de vooruitzichten wat dit land te bieden heeft aan de bevolking. Heeft u daarop wat te reageren, voorzitter? Want we zijn dus, als we kijken naar de onafhankelijkheid, dat we dus precies na 5 jaar het land is overgenomen door het militair regime. En daarna dus telkens malen dat deze regering aan de macht is gekomen, dat er weer een andere regering is geweest die altijd herstelprogramma's hebben uitgevoerd. En vandaar dat we nu vandaag zijn, 44 jaar onafhankelijkheid, net achter de rug. En we kijken uit naar 45 jaar onafhankelijkheid. Voorzitter, het volk vraagt naar verandering, verbetering en leefomstandigheden die verbeterd moeten worden. Ja, oké, bedankt meneer Mohan. Laat mij, voordat ik inga op al deze vragen, jou feliciteren met de officiële aanstelling als aspirant-kandidaat in het district Kommerwijnen. We hebben een geweldige activiteit gehad in Kommerwijnen. En Kommerwijnen heeft de kick-off gegeven van landelijk VHP om haar aspirant-kandidaten te presenteren. Geweldig, een lange lijst van 19. Multi-etnisch, multicultureel, multireligieus. Jongeren zijn erbij, vrouwen zijn erbij, oudere VHP'ers zijn erbij, jonge VHP'ers zijn erbij, nieuwe VHP'ers. Dit is de nieuwe VHP en uiteraard gaan we door met het selectietraject. Ook veel succes toegewenst in dit traject. Die onafhankelijkheid, heer Mohan, is bijzonder belangrijk voor elke Surinamer. En ik denk dat het goed is dat we als land onafhankelijk zijn en onafhankelijk geworden zijn. Maar tegelijkertijd had onze voorzitter, de toenmalige voorzitter van de VHP, zijn bezorgdheid uitgesproken over de snelheid waarmee de regering toen de onafhankelijkheid wilde hebben. En hij had gewezen op een paar zaken die eerst goed geregeld moesten worden. Hij was bezorgd dat als die zaken niet goed geregeld zouden worden, het niet goed zou gaan met Suriname. Het niet zo goed zou gaan met de natie Suriname. Maar de onafhankelijkheid is toch doorgedrukt. De VHP heeft ook toen haar medewerking verleend voor die onafhankelijkheid door goed te keuren ook de eerste grondwet voor de Republiek Suriname. En de VHP heeft ook meegewerkt aan het volledig onafhankelijkheidsproces. Maar die bezorgdheid was er. En we zien namelijk dat al die bezorgdheden die toen uitgesproken waren ook uitgekomen zijn. Het is niet goed gegaan met het land. We hebben militaire coup gehad. We hebben mensenrechten schending gehad. We hebben binnenlandse oorlog gehad. Het is precies waarvoor de heer Jagannath Lakshman in feite gewezen had. Wil je onafhankelijk worden? Heb een goede voorbereiding. Doe het met een breed sociaal, maatschappelijk, politiek draagvlak. Zorg voor sterke instituten. Zorg ook voor goede zekerheden en waarborging in de grondwet. Maar anyhow, we zijn er nu 44 jaar verder. Ja. En het lijkt namelijk dat we in deze 44 jaren veel kansen hebben laten liggen. Zo'n rijk land, met zoveel natuurlijke hulpbronnen, met zo'n prachtige bevolking, 550.000 mensen. We hebben alle wereldbevolkingsgroepen hier in Suriname. Culturen van China, India, Indonesië, Afrika, hier in één land. Maar helaas hebben we geen goede leiders gehad die het land goed hebben kunnen leiden naar grote hoogte. En wij vinden namelijk dat de kansen er nog zijn. En daarom ligt het aan het volk van Suriname, aan de vooravond van 45 jaar onafhankelijkheid. Volgend jaar worden we 45 jaar onafhankelijk. Maar aan de vooravond daarvan gaat het volk grote beslissingen moeten nemen. Grote beslissingen om het land, om de soevereiniteit terug te brengen. Om de afhankelijkheid waarvan Suriname nu wordt van andere landen in de wereld, van kapitalisten,
die grote en hoge leningen geven aan Suriname. Dat waar Surinaamse volk zelfstandig wilde leven, weerbaar. Dat ze afhankelijk worden van pakketten van deze regering. Dat zijn zaken die oproepen tot een stukje evaluatie, bezinning. En hier is de kans volk van Suriname op 25 mei 2020 om te zorgen dat we als land weer soeverein worden. Soeverein in onze innerlijke, in ons geestelijke, in ons denken, maar ook soeverein in ons handelen. Soeverein in ons beleid. Soeverein in het bieden van kansen, gelijke kansen aan alle Surinamers. En dat is waarvoor de VHP gaat. En we leveren een strijd om te zorgen dat wij die onafhankelijke natie Suriname weer die plaats in de wereld gaan geven. Want deze regering heeft ervoor gezorgd dat Suriname een heel negatieve imago heeft in de wereld. We zijn slecht genoteerd op alle rankinglisten, beoordelingslijsten. Waardoor we nu met een heel negatieve houding bekeken worden door de wereld naar Suriname. En dat zal ook een van de taken zijn van de VHP om een positief, om een goede imago terug te geven aan Suriname en het Surinaams volk. Want de uitdaging is op 25 mei, volk van Suriname, om die verantwoordelijkheid te nemen. Laten we gaan met de Orange Movement naar een betere, onafhankelijke Suriname, waar alle Surinamers kunnen profiteren van hun eigen rijkdommen. En dat wij in ieder geval niet afhankelijk hoeven te zijn van kapitalisten in het buitenland die onze rijkdommen afpakken. Goed, voorzitter. We zien er, mijn mensen, er zijn natuurlijk met de VHP vooruitzichten voor dit land. We hebben nieuw leiderschap nodig, we hebben vertrouwen nodig van het volk, we hebben vertrouwen nodig in onze munteenheid om dit land uit de blubber te halen. Natuurlijk hebben we heel wat natuurlijke hulpbronnen en dat zijn, als ik zo mag noemen, goud, hout, zand, steenslag. En natuurlijk moeten we kijken naar onze toerismesector. Met deze situatie waarin het land nu verkeert, natuurlijk heeft het buitenland, als we naar toerisme kijken, heeft de mensen, de toeristen, geen vertrouwen. Want de veiligheid is niet gegarandeerd in het land. Maar ook de investeringen die gepleegd moeten worden in de sectoren, zeg maar in de natuurlijke hulpbronnen. Het is geen goed investeringsklimaat. En we zien dat onze natuurlijke hulpbronnen ten uitverkoop wordt gezet. En dat er multinationals hier komen natuurlijk. En die ons eigenlijk een betere ontwikkeling zou moeten geven. Zien we dat we onze inkomsten nu met de leningen ook verpand worden. Natuurlijk is er een begrotingstekort hier in Suriname op het budget. En we moeten uitkijken als de nieuwe regering er komt, dat we ook vastzitten, omdat de inkomsten van de volgende regeerteam dat komt aanzetten en die inkomsten al verpand zijn. Natuurlijk zijn die hulpbronnen er. Er zijn in verkeerde handen ook gegaan. Als we kijken naar de concessies die zijn uitgegeven door deze regering, dat vrienden, loyalisten ook grote concessies bezitten in het binnenland. En dat zijn bezittingen van het volk. Dat is het zeg maar rijkdom van ons allen, die ons allen goed zou moeten kunnen komen. En waaruit we ook onze gezondheidszorg, ons onderwijs, daaruit zouden kunnen financieren. Voorzitter, de vooruitzichten moeten zijn uit de natuurlijke hulpbronnen. En u weet hoe onze natuurlijke hulpbronnen nu uitgeput worden, verkeerd uitgeput worden. En dat het niet ten goede komt van onze natie, van onze bevolking. Ja, kijk, die natuurlijke hulpbronnen, die hebben we gehad. Het is door God gegeven aan ons. Die natuurlijke hulpbronnen behoren niet aan een politieke partij. Nog minder aan een toevallige regering. De natuurlijke hulpbronnen die behoren toe aan het Surinaams volk. Dus het Surinaams volk dat regeerders daar plaatst, bestuurders daar plaatst, zal in de eerste plaats van hun leiders, hun bestuurders moeten eisen dat de inkomsten uit de natuurlijke hulpbronnen ten goede moeten komen aan het volk van Suriname. En dat is wat de visie van de VHP is. Want we horen een heleboel mensen soms schreeuwen met een eigen politieke agenda. We gaan straks olie vinden. 800 miljard aan olie gaan we vinden. Allemaal nonsens. We hopen dat we olie gaan vinden. Maar dat gekraai is geen goed gekraai. Het is politieke propaganda maken. Wij zeggen,
Ja, we hopen dat we die olie vinden. En we gaan het vinden, hopelijk na 25 mei 2020. Maar als je daar zegt dat die 800 miljard aan olie zit. Kijk nu naar het goud. Daar hebben we ook in de buurt van 800 miljard aan goud in de grond. Ja. En hoeveel profiteert het volk ervan? Bitter weinig. Begrijp je? Dus ook van die olie moet het volk onder deze regering weinig verwachten. Wat het volk nodig heeft, is een sterke regering. Een goede regering, een eerlijke regering, een transparante regering. Die zorgt dat voor sterke instituten, zoals het opzetten van een mineraalinstituut. Een mineraalinstituut dat zorgt dat gedragen voor een goede exploitatie van onze natuurlijke hulpbronnen, goede overeenkomsten met buitenlandse oliemaatschappijen en investeerders hier. Maar uiteindelijk met als doel dat de rijkdommen moeten voortvloeien naar het volk van Suriname. En niet in handen van een kleine groep personen die daar in de regering zit en zich verrijkt ten koste van het volk van Suriname. Tweede, meneer Mohan, die natuurlijke hulpbronnen gaan op. Dus wij als VHP zeggen, kijk ook tegelijkertijd naar andere sectoren die we duurzaam kunnen ontwikkelen om welzijn en welvaart te brengen voor het Surinaams volk. En dat is wat we hebben. 1. Agrarische sector, met moderne technologie, met kassenteelt, kunnen zorg dragen dat we inderdaad een voedselschuur gaan worden voor de hele wereld. Omdat de hele wereld uitkijkt naarstig naar veilige voedsel, naar gezonde voedsel. En we hebben hier prachtige vruchtbare land. We hebben hier prachtige arbeiders. Klimaat ook. Daar moet er een regering zijn om een goed agro-industrie in Suriname te ontwikkelen. Tegelijkertijd hebben we onze bossen, die zuurstof leveren. En de wereld is bereid ons te betalen voor die levering van die zuurstof. Nou, ga met die wereld zaken doen. En dan kan je op jaarbasis 500 miljoen krijgen voor bosbeheer, voor bosonderhoud. Daar kan je onze mensen trainen, als bosinspecteurs, als medewerkers om het bos te onderhouden met moderne technologie, satellietprogramma, GPS-dingen. Maar het bos levert niet alleen zuurstof, daar zijn er 600 geregistreerde medicijnen. Nou, breng je farmaceutische industrie van natuurlijke producten en verdien als land geld. Laat het volk, de binnenlandse mensen, de traditionele mensen die gebruik maken van hun traditioneel kennis, geregistreerd worden. Hun kennis ook vastgelegd worden. Als hun kennis bij instituten, als hun eigen rechten. Weet je, als hun eigen kennis. Laat ze die patent krijgen, zodat ze geld kunnen verdienen. Ja. Dat is de richting. Maar tegelijkertijd biedt het bos, met de rivieren, met die kreken en de biodiversiteit, mogelijkheden voor goede toerisme. Ontwikkelen toerismebeleid. Laat er een goed open sky policy komen. Laat die vliegtuigen komen. Laat toeristen hier komen. Laat allemaal Surinaamse bedrijven geld verdienen aan toerisme. Met hotel, met faciliteiten, met ook verblijf in het binnenland. En aan de andere kant zeggen we, Suriname is strategisch gelegen. Laat ook investeren in onze blue economy. Dit is de green economy, met goed milieubeleid. Maar die blue economy, dat is onze zee. Dat we daaruit die natuurlijke hulpbronnen, want er is voldoende aan natuurlijke hulpbronnen in onze zee. Ja. Wij vangen alleen vis, maar er is meer dan vis daar. Er zijn zoveel plantaardige soorten daar zo. Er zijn nog zoveel andere mineralen daar zo. Er is nog zoveel olie daar zo. Dus we moeten die blue economy ook goed gaan ontwikkelen. En tenslotte zeggen we, die human capital, laat daar geïnvesteerd worden. Met moderne opleidingsinstituten op het gebied van ICT. Op het gebied van agrarisch onderwijs. Maar ook op het gebied van het opzetten van handelscentra in Suriname. Dat hier heel wat mensen kunnen komen investeren, omdat het strategisch en geopolitiek goed gelegen is. Maar tegelijkertijd zeggen wij, laten wij die lange termijn visie voor Suriname ontwikkelen. De vision, we hadden Vision 2030 ontwikkeld. Laten we nu gaan voor die Vision 2050. Voor lange termijn en dat die visie regeringstermijn overschrijdend moet zijn. Politieke partijen overschrijdend moeten zijn. Dat wij als politiek Suriname, als samenleving vooruit moeten kijken. En een zodanig beleid hier gaan ontwikkelen. Dat we al die gelden van die natuurlijke hulpbronnen kunnen stoppen in een spaarfonds voor de volgende generatie. Voor de ontwikkeling van de andere sectoren. Met 550.000 mensen hier in Suriname. En
450.000 mensen daar in het buitenland. Allemaal Surinamers kunnen van Suriname een echte paradijs maken. Goed, voorzitter. Stuurt u mij mensen dat er vooruitzichten zijn met de VHP. Natuurlijk kijk ik ook naar de luchthaven, voorzitter. En dat we ook strategisch gelegen zijn in Zuid-Amerika. En kijken we naar de luchthaven die Guyana nu ons voorbij is geschoten. Wat we daaraan zouden kunnen verdienen aan een goede luchthaven, waarbij we de tussenstop zouden moeten zijn tussen het noorden en het Zuid-Amerika. En daar zouden we ook heel wat geld kunnen verdienen. Maar wat zien we weer? Dat Guyana ons is voorbijgeschoten, voorbijgestreefd, waarbij zij eigenlijk de moderne luchthaven zullen krijgen. En wij zitten te kijken eigenlijk, terwijl we iets beter waren gesitueerd en zeg maar de Surinaamse economie. Maar door het kapotmaken van de economie zijn er een aantal investeringen uitgebleven. Het eerste regime van president Bouterse hadden we ook gehoord dat er zoveel investeerders in de rij stonden te trappelen om hier te investeren. Nergens, nada. Tweede termijn, nu zijn ze in het buitenland, in China. En nu horen we weer minister van Buitenlandse Zaken dat er investeerders in de rij staan om in Suriname te investeren. Om te investeren moet je hier een investeringsklimaat hebben. Je moet goed kunnen opvangen natuurlijk, met je natuurlijke hulpbronnen, met je elektriciteit, energie en al die dingetjes. En als we zien wat in place is voor die investeerders, dan zeggen we van nee, dan gaan ze niet komen. En wat zien we nu dan? Kleine projecten die ze willen uitvoeren om de verkiezing te winnen. Mijn mensen, verkiezing winnen betekent dat je het beleid moet continueren, dat we ontwikkeling moeten hebben voor land en volk. En als je ontwikkeling hebt, betekent dat je groei hebt in je economie. En als je groei hebt, zou je geen armoede hebben, zou je geen problemen hebben in het onderwijsveld, zou je geen problemen hebben in het gezondheidssector, zou je geen probleem hebben in de veiligheid. Waar is de ontwikkeling gebleven? De ontwikkeling zou ons vooruit moeten brengen. Voorzitter, de luchthaven zou hier moeten komen. Die haven voor die schepen zou hier moeten komen. Vooral als we zien dat tijdens de frontregering de Oost-West-verbinding volledig gerehabiliteerd is uit donatiegelden, zeker van de Europese Commissie. En dan zien we dus dat we het beleid verder niet hebben ontwikkeld om onze haven goed te gebruiken, dat we producten hier laten komen, de schepen hier laten uitladen en natuurlijk de producten verder naar Frankrijk en andere delen van de wereld gaan. Voorzitter, deze kans hebben we gemist. Ik denk dat we nog kansen hebben met de VHP, met het beleid van de VHP. En natuurlijk heeft u ook visie daarin en dat u uw mening geeft over onze havens. Ja, kijk, daarom heb ik gezegd, je hebt korte termijn visie, je hebt lange termijn visie. Korte termijn visie is namelijk, je moet de Surinaamse rivieren begaanbaar houden. Zodat die schepen hier nog kunnen komen, zodat de Surinaamse haven nog aantrekkelijk blijft voor buitenland. Anders gaat men uitwijken. Naar Frans-Guyana of naar Guyana, dan verlies je weer een markt, verlies je weer zoveel arbeidsplaatsen. En de producten gaan ook duurder worden. Hier zo. Dat is korte termijn. Zorg dat de Nikeri-rivier ook begaanbaar blijft met het baggeren. Op basis van inzet van baggerbedrijven die op basis van openbare inschrijf kunnen deelnemen en niet onder tafel met tjoekoe allemaal binnengehaald gaan worden, zodat enkele mensen hier geld kunnen verdienen. Ook onze luchthaven, dat moet gemoderniseerd worden. Nu is er een project voor onze luchthaven van bijna 300 miljoen Amerikaanse dollar. Volgens mij wordt het een van de duurste luchthavens van de wereld, zelfs die van Guyana is niet zo duur. Dus ook hier zie je namelijk dat deze regering alle mogelijkheden zoekt om met dure projecten zaken uit te voeren, waardoor heel wat geld op een slinkse wijze gemaakt wordt door enkele mensen hier in de top van de regering. Daarnaast moeten we rekening houden dat als je concurrerend wil zijn in de wereld voor wat betreft jouw haven, jouw luchthaven, je moet overgaan tot moderniseren. Dus onze luchthaven moet gemoderniseerd worden, maar het hoeft niet zoveel te kosten. Ten aanzien van onze haven, daar moeten we inderdaad kijken naar, gaan we blijven baggeren? Dat is een optie. Hoeveel gaat dat ons kosten tot 2050? En als het bedrag X is, en met het X-bedrag we een moderne diepzeehaven kunnen bouwen, voor de kust van Kommerwijnen of voor de kust van Kopenhagen naar Nikeri, dan moeten we ook in die richting gaan denken. Maar dan moeten we ons beleid wel ontwikkeld hebben. Dat wij hier in Suriname een goed investeringsklimaat gaan hebben. Dat we hier een goed bestuur gaan hebben, dat we goed beleid gaan hebben, dat we veiligheid hebben, dat we gezondheid hebben.
zodat inderdaad Suriname aantrekkelijk wordt. En uiteraard, als we die olie hier gaan vinden, ga je die diepzeehavens nodig hebben. Ja. Nu zou je als een goede regering zaken moeten doen met Exxon. Waarom? Omdat Exxon die olie gevonden heeft in Guyana. Ja. Nou, wat is die spin-off effect van het vinden van olie voor Suriname, zeker naar Nikeri? En ik zeg, er zijn wel spin-off mogelijkheden, maar daarvoor moet je als regeerder zaken gaan doen. Dat bepaalde faciliteiten een beetje geoutsourced kunnen worden naar Suriname. Zoals dokfaciliteiten, het opslagplaats voor olie en aanmeerfaciliteiten voor ook die grote olietankers. Dat moet je allemaal kunnen regelen. Gaat er werkgelegenheid ontstaan, hotelfaciliteiten, toerisme. Dat moet je allemaal goed regelen, maar daarvoor heb je een regering nodig die een visie heeft. Deze regering heeft geen visie. Nee. Deze regering kan niet zijn cassavafabriek opzetten en draaien. Begrijp je? Ja. En een prachtig bedrijf wat sucade ging produceren. Kapot door een slecht investeringsbeleid en economisch beleid van deze regering. Alle bedrijven zijn door deze regering systematisch kapot gemaakt in Suriname. En er zijn geen nieuwe investeerders bijgekomen. Wij zeggen, hier is de kans volk van Suriname. Als u investeerders wil, als u wil dat Suriname economische groei doormaakt, als u wil dat de koers weer moet gaan dalen naar 5, naar 4, dan moet je daar een regering hebben die voldoende vertrouwen uitstraalt. Die maatregelen gaan treffen waardoor de economie beschermd kan worden, die maatregelen gaan treffen om het volk te beschermen, die maatregelen gaan treffen om investeerders hier aan te trekken. En natuurlijk zullen infrastructurele projecten als havens, zeehavens, rivierhavens, ook luchthaven, maar ook infrastructuur in de vorm van wegen een belangrijke randvoorwaarde zijn om het land te ontwikkelen. Dan denken we zeker aan het doortrekken van Achoni, 50 kilometer opwaarts, maar we denken zeker aan wegen richting Lange Tabiki, wegen richting Dritabiki. Alles is mogelijk. Die van Lange Tabiki kan makkelijk gerealiseerd worden. Er zijn zandwegen al die geasfalteerd moeten worden. Weg naar Nieuwmond kan doorgetrokken worden. Maar ook naar Dritabiki, via Enkele bruggen kom je helemaal daar. De weg van Sanderij richting Apura, de weg van Nikeri richting Apura. Met de infrastructuur krijg je dan toegankelijkheid van het totale grondgebied. Met als gevolg economische bedrijvigheid, de kosten in het binnenland gaan lager, toerisme gaat groeien, agrarische productie gaat toenemen. Dat is de visie die VHP heeft. Ja, mijn mensen, dus VHP heeft de kennis, kunde natuurlijk, maar ook de mensen, de bemensing van zeg maar een regering. Wat we gezien hebben in die 9 jaren, dat kinderen van ons niet eens kunnen bijhouden hoeveel ministers er gewisseld zijn op alle ministeries. Laat staan dat ze dus ook de geschiedenis kunnen nagaan van hoe slecht dit bestuur is geweest in 9 jaar. Dat er zoveel departementen zijn die gewisseld zijn wat ministers betreft, wat directeuren betreft. Kijk naar ons belastingkantoor en het belastingssysteem. Het is totaal geen overzicht van belastingen, voorzitter. Wat we zien is dat een grote deel van belastingen ook geheven wordt via de loontrekkers, gepensioneerden. En wat zien wij? Dat grootverdieners en dergelijke gevrijwaard zijn van belastingen. Kijk naar rij- en voertuigenbelasting, hoe slecht het voorbereid is. Dat een helft van de bevolking heeft betaald en de andere helft niet. En er komt geen actie. Er komt geen maatregelen daartegen. We weten niet als burger wat de gelden dus waar naartoe is gegaan. Voorzitter, dit is wanbestuur. Dit is wanbeleid. Dit is niet goed voorbereiden van zaken waardoor de burgerij in volledige twijfel is geraakt. Kijk, dat is niet alleen met deze wet. Alle wetten. Ja. Je moet kijken met welke haast het parlement wetten doordrukt. In alle haast. Maar ga naar welke van deze wetten uitgevoerd worden. Ja. Bijna geen enkele. Geen enkele. Neem anticorruptiewet. Wordt het uitgevoerd? Helemaal. Nee, omdat die staatsbesluiten die gemaakt moesten worden, zijn niet gemaakt. Wet op spaar- en stabilisatiefonds. Mooie wet. Ja. Wordt het uitgevoerd? Nee. Omdat die staatsbesluiten die dat uitvoerbaar moesten maken, die zijn niet gemaakt. En zo kunnen we al die wetten noemen. De uitvoeringsbesluiten zijn niet gemaakt. De instituten die er moesten zijn om deze wetten na te leven, die zijn afgezwakt of ze zijn niet in place. Maar ook wetten die in feite gemaakt zijn, die hebben niet, of die dragen niet bij aan de ontwikkeling
van Suriname. Die dragen niet bij aan de ontwikkeling van de economie. Neem bijvoorbeeld de wet op het staatsschuld. De wet op de staatsschuld is doorgedrukt met 26 NDP-parlementariërs in het parlement. Met één doel, de economie te ontwrichten. Ja. Om de minister van Financiën nog meer ruimte te geven om te gaan lenen. Om het Surinaams volk te verarmen. Wetten worden gemaakt op basis van gevoelens in de samenleving. Die gevoelens in de samenleving worden vertolkt naar rechtsnormen. En die rechtsnormen worden vertaald naar wetsnormen. En dat is wat gebruikt wordt om wetten te maken. Het zijn gevoelens van de samenleving. Maar wat deze regering doet, namelijk wetten maken die niet de aspiratie van het volk zijn. Deze regering maakt wetten om zichzelf te beschermen. Deze regering maakt wetten om verder de economie te vernietigen. Deze regering maakt wetten die niet in het nationaal belang zijn. En dit is wat we altijd roepen. Willen we een eind hieraan brengen? Want u heeft inmiddels met al deze vraagstellingen heel wat sectoren genoemd. Dit is wat we bedoelen. We moeten het land Suriname redden. Dit land moet uit de greep van deze regering. En we moeten dit land teruggeven aan het Surinaams volk. En wij van de Orange Beweging zeggen ja, we gaan het terugbrengen aan het Surinaams volk. Maar tegelijkertijd zeggen we gaan samen met het Surinaams volk dit land ontwikkelen. En maken een land waar alle Surinamers gelukkig en veilig kunnen leven. Goed, voorzitter. Zo ziet u mensen dat we dus ook zeg maar voor de ontwikkeling gaan van dit land. En dat betekent dat we, als we dus evalueren als volk, dan gaan we een keuze moeten maken. De keuze die voor onze toekomst is. Voor onze toekomst van de kinderen, van de volgende generatie. En dat betekent die keuze die er is, dat een nieuwe regering komt met transparant bestuur. Met een beleid die voor ons zeg maar 20, 30 jaar veilig stelt. Ons veiligheid, onze economie, onze gezondheidszorg, ons onderwijs. Want daar ligt eigenlijk onze ontwikkeling. Kijk wat er met ons onderwijs is gebeurd. Kijk naar IOL, die getransformeerd is en niet goed voorbereid is in een ander type onderwijs. Waarbij studenten nu zeker geen colleges volgen. Dat is slecht bestuur. Dat is wanbeleid. Dat is ad hoc beleid. En daarin willen we niet investeren. We willen investeren in onze mensen die straks zeg maar, onze kinderen willen opleiden tot een wereldburger. En daar zien we dat het misgaat. Mijn mensen, we hebben ook gezien hoe onze parlementariërs van de coalitie zich hebben gedragen deze 5 jaar, maar ook daar 5 jaar terug, 9 jaar lang, hoe ze in ieder geval loyaal hebben opgesteld voor het wanbeleid dat er heerst nu. En dat betekent mensen dat we af moeten rekenen met deze parlementariërs die weer stemmen gaan zoeken bij de bevolking, in de districten, in de wijken, in die gowns van jullie. En daar moeten we alert voor zijn dat deze mensen niet terugkeren, want zij hebben de verkeerde beslissingen genomen voor ons land. Zij hebben het volk links gelaten. Zij zijn niet de stem van het volk geweest deze 9 jaren. En dat betekent dat we een andere stem moeten zoeken voor dit volk. Voor andere personen moeten uitkijken voor dit volk, dat zeg maar de regering moet vormen en dat het beleid een goed beleid, een transparant bestuur moet hebben. En dat betekent, VHP staat ervoor, de Orange Movement is er in alle districten, mijn mensen. Dat betekent, de keuze is aan u, wilt u dit slecht beleid laten continueren of wilt u de Orange Movement dat het beleid zeg maar verandert, dat we onze ontwikkeling verder moeten voortborduren naar een betere toekomst, naar een betere Suriname. En dat de volgende generaties weer een leefmilieu heeft waar we u tegen kunnen zeggen. Voorzitter, VHP staat eigenlijk voor de deur 6 maanden voor de verkiezingen. Ik denk dat we voldoende hoop geven, voldoende liefde geven aan het volk om betere keuzes te maken. We zijn met onze programma bezig, we zijn met onze acties bezig, al de activiteiten in verschillende districten. En we gaan huis aan huis bij die mensen, om die mensen ook ons programma zeg maar, te presenteren. En ons beleid die we willen uitvoeren na 25 mei 2020, dat staat voor de deur, mensen. VHP staat voor u bij de deur om u te trekken en te brengen naar die ontwikkeling die wij snakken eigenlijk te krijgen in dit land. We hebben recht erop. En de regering, elke regering die komt, heeft plicht eigenlijk om een goed beleid te hebben en goed bestuur te hebben, waardoor we allemaal vooruit kunnen gaan. Ja, bedankt heer Mohan. U heeft het gehoord, nog 6 maanden. Zij die nog twijfelen, volgt u de VHP-programma's, volgt u de plannen van de VHP, volgt u ook straks op 18 januari volgend jaar
ons verkiezingsprogramma. Wij gaan aan het volk presenteren hoe het land Suriname gaan redden. Met welke maatregelen in welke sectoren. Maar we bereiden voor grote resortbijeenkomsten in alle districten. We bereiden voor een grote massameeting volgend jaar. En met die massameeting gaan wij dan u laten zien dat wij als partij klaarstaan om die regeerverantwoordelijkheid over te nemen om het land Suriname te redden. Zodat alle Surinamers, ongeacht wie je bent, waar je woonachtig bent, wat voor geloof je hebt, wat voor etnische afkomst of religieuze afkomst, alle Surinamers gaan vooruit met de Orange Movement. Goed, mijn mensen, ik heb nog een laatste opmerking, voorzitter. We zien dat telkenmale de troef wordt gebruikt eigenlijk op etnische sentimenten. En dat de VHP telkenmale dus daar in een hoek wordt gedrukt als een etnische partij. En dat is heel gevaarlijk. Het is deze regering die ons heeft verdeeld. De verdeel- en heerspolitiek is ten top bij deze regimes. En voorzitter, ik denk dat we dit moeten ontkrachten. Dat we dit moeten beschermen, dat wij de etnische snaar niet bespelen. En dat de etnische snaar bewust bespeeld wordt om ons als volk uit elkaar te drijven. Ons als volk verdeeld te houden, waardoor bepaalde mensen munt kunnen slaan. En natuurlijk zeker de verkiezing kunnen beïnvloeden. Voorzitter. Nee, we hoeven niet te ontkrachten. Ja. Het volk weet het al. En je ziet toch iedereen zich aansluiten bij de Orange Beweging. Ja. Dus iedereen sluit zich aan, ongeacht welke etnische groep. Iedereen sluit zich aan bij de Oranje Beweging. Tot in verre binnenland, in Marrongebieden, in inheemse gebieden, in de kuststrook. Iedereen sluit zich aan. Het volk heeft al door dat bepaalde politieke partijen met die etnische politiekvoering alleen het volk van Suriname willen verdelen en haat willen zaaien. En het komt van enkele politieke partijen die bij ons bekend zijn. Die menen of die denken slechts stemmen te kunnen halen op basis van haatzaaierij. Ja? Het enige wat ik kan zeggen. Als er na volk no domoro. Als er na volk koni. Als er na volk shi. If you want ontwikkelen wan kondre. Inom luk buba. Inom luk wiri. Maar im luk a denki. Im luk a visie. Im luk a koni. Im luk a vertrouwen. Im luk a internationale netwerken. Im luk a vertrouwen sa de ma abifucha investeerders kon ja zo. Im luku de partij sa kan tja werkgelegenheid. De jonge wang. De partij sa tja kan ontwikkeling die a binnenland. A partij sa kan tja boenscoren die alasernamang. A partij sa kan tja stabiele economie. Stabiele koers. Dat de mij luku. En de mane luku a anti-campagne voor wantu politiek partij. Sa I denki dat de mo haarsteng voor tja etnische politiek komt. 25 mei volk van Suriname. U gaat afrekenen met de etnische politiek voeren in Suriname. U gaat kiezen voor natie Suriname. U gaat kiezen voor Bondro. U gaat kiezen voor eenheid in verscheidenheid. Dat is wat we nodig hebben in Suriname. Bedankt, voorzitter. De boodschap is helder en duidelijk, mijn mensen. U heeft geen andere keus om op 25 mei 2020 uw keuze te maken. We zijn zo zoetjes aan tegen het einde van het programma gekomen. Het programma De Fractie. En dat betekent dus dat we voor een andere keer natuurlijk weer bij elkaar kunnen komen. Of met een andere presentator. Voor verdere mededelingen vanuit het bestuur van VHP. Voor propaganda. Voor info hebben we zoveel infocentra opgericht. Mijn mensen, betree u de infocentra. Neem de informatie tot u zich. En help Suriname te redden met de VHP. Ik dank u.